Dan eventjes over Heerenveen, want Dovi is de Auroene Sneun, in het Abelense stadion, bij de Kreker Heerenveen Willem II. Ja. Maar wat wie daar aan de hoorn op de tribunes? Want ze zijn in totaal nog zo'n 1000 mensen, maar dat ben je natuurlijk gewoon de seizoenskaarten, plus de losse verkoop. Maar hoeveel mensen zien er in het stadion? Nou, ik denk dat je tussen de 12 en 13.000, dan houdt het denk ik wel op. Ja, we zien hier die foto in beeld met al die pompenbladen, maar die kon je afgelopen zaterdagavond ook zien. Ja, het was ronduit pijnlijk. Heel erg pijnlijk. En tot een paar jaar geleden was het ook echt ondenkbaar dat het zo ontzettend leeg... Ja, maar dit zijn de beelden dus van Auroene Sneun. Die hele Oosttribune, de pompenbladen ben zichtbaar. Ja, en de hoeken ook. De hoofdtribune die was nog leger, daar heb ik ook foto's van gezien. Ik kan me echt niet herinneren dat het ooit zo leeg is. Zo leeg heeft nog nooit gezeten. Nee, echt nog nooit. Nee, we hebben zelfs een reactie gekregen van de directeur, Luc IJzerga. Maar hier net de behoefte om te reageren. Dat is apart. Ja, kijk, nog belangrijker dan zijn reactie op die lege stoeltjes is natuurlijk de vraag, hoe los je dit op? Hoe krijg je dat stadion weer vol? En kennelijk heeft hij het antwoord niet. Nee. Maar kijk, het is wel eredivisiebreedte. Je moet de nuance plaatsen van... Het is een landelijk probleem. Het is een landelijk probleem. Je hebt te maken met vervelend weer. Maar, en met, bij Heerenveen ook het feit dat gewoon, het voetbal is niet het voetbal dat het publiek wil zien. Dus je hebt te maken met een aantal factoren die je niet in de hand hebt. Dus gewoon mensen die niet meer naar het stadion komen, dat zie je door heel Nederland. Maar ook wel een factor die je denk ik wel in de hand hebt. En dat is gewoon dat het voetbal dat gespeeld wordt niet het voetbal is dat het Heerenveen publiek wil zien. Maar dat is toch het echte probleem. Want het koud is en weet ik het wat. Dat is al heel mooi. Maar uiteindelijk stiet en valt alles maar goed voetbal. Want het prachtig voetbal is en zo'n tweede steen bij wijze van spreken, dan kent men 15 wijze zit het stadion gewoon vol. Kijk, dat lege stadion, dat is je spiegel, hè? Ja, precies. Doe je het goed, dan zit het vol. Ja, Luc IJzerga wil net reageren voor de camera. Waar het wel reageren, dat wie de vastzitter van de supportersvereniging van Vinfen. Ik kan mij net herinneren dat het bij een competitiewedstrijd zou leeg weer. En het is hartstikke jammer om dat zo te zien. Wij kunnen heel lang praten over de aanvangstijden en Fox Sport en weet ik veel al wat. Maar daar kunnen wij niks ontwan. Wij willen als supporters goed voetbal zien. En goed voetbal betekent net altijd winnen, maar we willen passie zien en we willen beleving zien. En we willen een mooi jonsje uit. Nou, en dat jacket op dit moment willen ze even. Ja, eigenlijk zegt hij precies hetzelfde wat Jim zei. Het leidt net om de keel, het leidt net om de tijdstip, het leidt gewoon om het voetbal op het stuit, wat Heerenveen speelt. Nou, dat is zo. En je ziet gewoon dat er is geen wisselwerking meer tussen spelers en publiek. Het is een beetje uitgeblust. Het is uitgedoofd. En het gekke is natuurlijk, ze spelen nog steeds mee onder play-offs. Dus je zou nog steeds Europees voetbal kunnen halen. Maar het is gewoon uitgedoofd. Dat is de volledige sfeer eigenlijk. Ik proef echt dan ga ik wat hard op filosoferen, dus dan wordt het interessant. En een soort van gelatenheid is eigenlijk het goede woord, weet je wel. Mensen zijn binnen Heerenveen? Nou, in de volledige breedte van de club. Dus niet alleen de club, maar ook het hele achterland. Mensen zijn gewoon Heerenveen moe. Ze hebben geen zin meer om te komen. Ja, maar hoe krijgen we dit stadion dan weer vol? Ja, volgens Luc IJzerga door goed te voetballen. En dat is het probleem opgelost? Dat is een wat te simpele redenatie, denk ik. Want die lege plekken, het waren er zoveel. Ongelooflijk. Maar is het net gewoon op de som van de Auroene Jaren? Tuurlijk. Auroene Jaren, altijd bij verwachting is leuk voetbal. En altijd valt het al weer tjen onder bepaalde trainers. Lang net altijd. Maar hoe het algemeen kerst dan net is dat de laatste zien hier dat Heerenveen nog bol staat van het spektakel. Nee, maar wat ik ook met gelaatheid bedoelde is ook als ik vaak dan de interviews na afloop zie. Dat mensen dan zeggen, spelers of streppel, van of Luc IJzerga zegt het zelf ook van het was niet goed genoeg, het is niet goed genoeg. Het is zuur, ongelooflijk zuur, het is jammer. Het moet beter, we werken er keihard aan. Volgende week weer een kans. Weet je wel, maar dat zijn wel ambities die je eerder ziet bij een Heracles of een Willem II, weet je wel. Clubs van weinig moeten, veel mag. Maar Heerenveen, kom op man. Ja, maar misschien schatten wij Heerenveen wel te heen en is Heerenveen je stapt op meer. Is Heerenveen inderdaad van het kaliber Heracles? Ja. En misschien is het publiek, Excelsior. Misschien is het publiek daar ik wil een wend trekken, hoge verwachtingen. En dat die dus nou zoiets heeft van, daar wil ik wil leuk voetbal zien en in de subtop van de Eredivisie. En dit is me te min, zeg maar even het zijn, om naar dat te gaan. Een extra probleem bij Heerenveen, gewoon die historie die erachter zit natuurlijk. Gewoon wat de supporters die bij Heerenveen al 10, 20 jaar op die tribune zitten, waarmee die verwend zijn, wat die gewend zijn en wat ze nu zien die club steeds iets verder afglijden. Ja, maar man die verantwoordelijk is, Reon, dat is natuurlijk de trainer. En daar gaat het nou vooral over, hè? Dat is dan Jurgen Streppel. Want het wordt het maar en het wordt het maar. Waarom is zijn contract nog altijd, is daar geen duidelijkheid over?
Omdat zij vinden dat maart een prima termijn is om een beslissing op te nemen. En waar ze naar kijken is heel simpel, gewoon het technische gedeelte. Voetballend ontwikkelt het zich. En ook naar dit soort dingen. Naar het draagvlak natuurlijk van bij sponsoren, bij publiek. Dus, of is het misschien echt dat een Hans Westerhof, die in de Raad van Commissarissen zit, en een Luc IJzerga, de algemeen directeur, en de technisch directeur Gerry Hamstra, dat zij het gewoon net in is binnen? Dat ze net op in je lijn zitten? Voor zover ik weet is dat op dit moment niet zo. Want hoe zij het hebben uitgesproken, we hebben eind vorig jaar al gezegd, we gaan het in maart beslissen. En dat is nu nog steeds. Het is nog steeds in maart. Ja, ik vind het zelf rijkelijk laat, omdat je wil natuurlijk een selectie voor volgend seizoen samenstellen. Je wil, als je met de trainer niet verder gaat, hem ook een reële kans bieden om, laten we zeggen, bij een andere club aan de slag te gaan. En je wil gewoon duidelijkheid uitstralen naar je supporters en naar je sponsoren. Dus ja, ik vind het rijkelijk laat, maar dat vinden zij niet. Het is ook heel laat. Alleen, je kan het ook positief bekijken. Van, weet je, ze houden zich vast aan het plan, wat jij ook zegt, wat ze hebben gemaakt. Eerst in maart gaan we het bespreken. Eerst het contract van Gerry Hamstra, technisch manager. Daarna het contract van Jurre Streppel. Dus ja, wat dat betreft laten ze zich niet gek maken door allemaal andere clubs die wel voortijdig bekend hebben gemaakt dat ze niet doorgaan met de trainer. Maar wat zou een reden wezen om toch terug te gaan met Jurgen Streppel? Ik kan er eigenlijk niet één bedenken. Kijk, weet je wat het is? Bij Heerenveen is het eigenlijk heel simpel. Je wil resultaten zien. Nou, die resultaten die zijn eigenlijk al meer dan een jaar ondermaats. Je wil vermaakt worden, lege tribunes. Dat zegt alles. En je wil dat spelers zich ontwikkelen. Nou, ik vind dat er te weinig spelers zijn die echt die ontwikkeling hebben doorgemaakt, waardoor ze met miljoenen verkocht kunnen worden. Dus die advies zou wezen van het contract verlengen? Ja, maar ik kan me ook niet voorstellen dat het contract wordt verlengd. Nog los van de vraag of Streppel zelf ook wel wil. Ja, maar zou het kennen dat ze dan denken van, we zijn er eigenlijk wel uit. Maar als we dat bekend maken, denk ik die spelers zeker, ach, die trainer gaat toch voort. En dan gaat het helemaal... ik denk wel dat het had vaak zijn weerslag op de ploeg. Ja. Dat is vaak zo. Natuurlijk, als jij bij wijze van spreken begin januari al bekend maakt van de trainer gaat weg. Kijk naar Van der Looy en Willem II. Ja. Die had echt vroeg bekendgemaakt. En daar is heel veel druk van buiten afgekomen. Maar ja, die prestaties zijn sindsdien ook echt beroerd geweest. Ja. Dus ja, de kans, als je het in januari bekend maakt, kun je echt in een cyclus terechtkomen waarvoor je echt op een gegeven moment denkt van, hadden we het maar wat later naar buiten gebracht. Maar Sander die zei van, ik kan me eigenlijk net vaststellen dat Heerenveen verlengt met Streppel. Wat denk je? Nou, wat het is, Gerry Hamstra vindt hem een goede trainer inhoudelijk. Westerhof vindt hem een goede trainer inhoudelijk. En over het technische gedeelte kun je discussiëren, vind ik. Maar als je kijkt naar het gedeelte, je wil dit Heerenveen, als je naar het stadion kijkt, het publiek, je wil dat een nieuwe impuls geven. Je wil dat een doorstart maken. En ik vraag me echt af, als je verlengt met Jurgen Streppel, dan heb ik het niet over zijn capaciteit als trainer, maar puur vanwege de hele sfeer die eromheen hangt. Ja. Of jij die club volgend seizoen dan wel aan de praat krijgt. Want stel, je speelt in de eerste 4 wedstrijden, krijg je een zwaar programma, je haalt 1 of 2 punten. Ja, dan krijg je het hele gedonder van vooraf aan. Dus ik denk dat je jezelf verschrikkelijk moeilijk maakt. Als je verlengen met Streppel, Sander, dan ben je er wist van dat het stadion net vol komt. Nou, dat was een tijdje geleden natuurlijk ook zo'n enquête van de supportersvereniging. Moet Streppel blijven, ja of nee? Toen was volgens mij 88% die wilde dat hij aan het einde van dit seizoen zou vertrekken. Dan moet je als club natuurlijk niet je beleid helemaal laten bepalen door supporters. Helemaal niet, zou ik zelf zeggen. Maar toch zijn het wel signalen waar je ook weer niet helemaal doof voor kunt zijn. Maar ja, wie dan? Hè? Stel, hij wordt net verlengd, want ik denk dat ze het net doen. Maar waar dan? Dat is natuurlijk dan. Ik ben de logische vervolgvraag. Ja, al die geruchten natuurlijk. Ja, maar is er een trainer die daar, zeg maar, in een simmer, maar wat oren spelers misschien inslagen kennen om zo'n stadion dan wel helemaal vol. Ja, dat denk ik niet. Er is geen wonderdokter. Nee, en helemaal omdat je weet, Zeneli zal vertrekken, Ødegaard keer terug naar Real Madrid. Dus, Kobayashi vertrekt. Ja, Gerry Hamstra die wacht echt, die moet echt aan de bak om daar een gelijkwaardige selectie neer te zetten. En maar neem eens een trainer, neem eens een namen. Nou ja, als ik kijk naar het Heerenveen en naar de Eredivisie nu, ik zou bijvoorbeeld iemand als Mitchell van der Gaag, zou ik echt gewoon een hele goede vinden. Dat het goed bij Excelsior? Ja, klopt. En hij heeft hiervoor ook bij Excelsior, het is natuurlijk, wat we ook laatst in Heerenveen, heel verdedigend, heel afwachtend. Maar hij is bijvoorbeeld in Portugal is hij ook gewoon kampioen geworden op tweede niveau met een ploeg. Dus hij kan ook ander voetbal spelen. Maar is hij wel een spektakeltrainer? Want de gemiddelde Heerenveen supporter die wil gewoon entertainment. Ja, kijk, Maurice Stijn is ook genoemd bij Heerenveen, maar ik vind dat Excelsior wel leuker voetbalt dan VVV. VVV vind ik echt organisatorisch heel goed. Boel achterin dicht houden, een paar snelle jongens voorin. Niet alleen nog Magaliek, geen spektakel. Nee. Maar goed, kijk, bij VVV of Excelsior is het ook makkelijker om trainer te zijn dan bij Heerenveen. Hè? Want die zijn ook blij met de puntjes. Hier in het Abelense stadion wil je ook nog leuk voetbal zien. Ja. Dus het is absoluut niet een garantie op het moment als je Mitch van der Gaag of Maurice Stijn hier neerzet, dat het dan in één keer hartstikke goed gaat lopen. Maar neem eens een spektakeltrainer dan, jongens. Waar krijgt de tribunes wel vol? De tribune is vol, dat is moeilijk, maar een spektakeltrainer, dan kom je wijze spreken uit bij Henk de Jong. Maar je moet iemand hebben die los van het voetbalinhoudelijk gedeelte, maar ook natuurlijk die spelers beter maakt. En ervoor zorgt dat als zij in de komende zomer iemand kopen voor 1 miljoen, dat die over 2 jaar voor 4 miljoen weggaat. Dat is ook heel belangrijk, los van het feit dat het leuk is om met 4-3 te winnen. Dat is leuker dan met 1-0. Ja, maar dat is echt typisch Heerenveen. Heerenveen is gewoon een opleidingsclub. Ja, ik denk dat dat heel belangrijk moet zijn. Je moet iemand hebben die spelers beter maakt, die een elftal
vorm kan geven. En op die manier de continuïteit van zijn club waarborgt. Ja. En ik gooi hem erin, Arne Slot. Zou dat iets zijn voor Heerenveen? Ja, nou, zo iemand, Iedereen die met hem heeft gewerkt. Kijk, afgelopen jaren bij Cambuur natuurlijk. Maar iedereen die bij Cambuur ook sprak over het wisselspelers, basisspelers, technische staf. Ja. Iedereen was lovend over die man. Verdient een transfer naar AZ. Bij AZ ook. Idem. Het is ook een tafel volgens menigeen die daar meer van weet dan wij. Dat het succes van AZ in hoeverre dat er maar hem te iets net. Nou, dat zou best wel eens groot aan. Maar ja, de papieren is het altijd bij mij. Ja, maar die haalt hij als het goed is eind mei. Ja, precies. Maar dat is tot nu toe steeds het probleem. Anders was hij bij wijze van spreken dit jaar ook hoofdtrainer. Maar qua profiel is het ook zo iemand. Nou, zo een jong iemand. Want ze zijn bijvoorbeeld ook bezig in de organisatie met Size Sports, met die scouting pakken ze erbij. Ze zijn de organisatie echt een beetje aan het moderniseren, een moderne club aan het worden. Heeft bij Heerenveen natuurlijk best wel lang stilgelegen. Ja. Dus ik denk dat een jonge trainer daar wel bij past. Maar een Jaap Stam, Mark van Bommel, is dat logisch? Ja, ik kan Mark van Bommel, als assistent trainer, ik kan dat echt niet inschatten. Nee, en Jaap Stam in Engeland. Maar Mark van Bommel in combinatie met zijn kwaliteit, Bert van Marwijk. Juist van Marwijk alleen nog reiskosten. Ja, maak eens een goede deal. Maar ik zou voor een jonge trainer kiezen. Echt maar dat is dan Van Bommel. Ja, die dan klankborden maakt met Van Marwijk. Ja, maar ik ben niet een die wat charisma van meest denkt van dat is een leuke vent. Dat vinden ze bij hen, vind ik belangrijk. Een leuke vent. Genoeg hoe Heerenveen, jongens. We beginnen het over Ipe Smit. Even kwart, jongens. Even kwart hoe Heerenveen. Hebben ze überhaupt komst in Ajax? Nee, ik denk het niet. Want wedstrijden, daar hadden we het laatst ook over toen we naar PSV reden. PSV uit of thuis heb je altijd iets van, nou, lastige tegenstander altijd, hè, Heerenveen voor die ploegen. Maar PSV is een beetje benauwd voor precies, maar wedstrijden in de arena, vaak wordt het dan snel 1-0, 2-0, scores tegen wordt. Een beetje spannend, 3-1 afgelopen. Oké, nou ja, goed. Erben Wennemars had ooit zijn dat je aan de start staat van iets, dan heb je altijd kans. Dus in dit geval, die aan de Feyenoord trap staat, hij is altijd. Laatste wedstrijd voor Reon? Ik denk dat ze wel kans maken hoor. Tegen topclubs, dit Heerenveen, altijd prima. Altijd prima. Nou ja, dat jou te borgen ek weer moet.